Hallo daar iedereen en welkom bij deze nieuwe aflevering van Poetpoet in de Oude Stad 500. Of de Oude Stad 500. Excuseert mij. Maar ja, wij gaan nu een paar euro verdienen. Ja, ik heb bandenplak speel, maar ik geef ze nu nog even niet. Dus, we moeten naar deze vent gaan. Goedemorgen, Poetpoet! Hallo daar, Poetpoet. Goedemorgen, meneer Baldini. Ik ben me aan het voorbereiden op de Autostad 500. Zo zou genoemd worden, Baldini, daar zou je toch echt een zelfmoord plegen? Laat me maar horen dat ik iets kan doen om je te helpen. Bedankt, okay. Meneer Baldini. Dat zal ik doen. Nou, hulp gebruikt. Hallo, Poetpoet. Oké, wat moet ik allemaal hebben? Hallo, Poetpoet. Ja? Hebben je voor mij de kiste al vol? Nog niet. Maar wees niet ongerust. Ik zorg ervoor. Dat is fantastico. Wat moest ik nou hebben? Godverdomme. Eerst even kijken wat ding allemaal eet. Arvis, lange tong, die op een worm. Ze eten we dingen waar de mieten en nieren ook van lekkernij. Groene druiven erbij. Dus. Ik moet de band. Ja, knippen. Knippen! Ik moet die bandenplak zetten voor stevig knippen. Ja. In welke vorm moest stevig bandenplak geknipt worden? Een vierkant. Vierkant. Ja, nog iets verder? Ja, oké. Dus dan via deze lijn zo. Hoppa. Nou, weet je wat? Doe ik gewoon even wat gaan kutten. Zo. Zo. Hoera! Ik heb een vierkant geknipt. Ja. Nu kan ik stevig helpen onze lekke band te repareren. Een vierkant. Even. A is van A. Oké, hij leest dus voorop, dus dat is ook alweer goed. We moeten dus de mythe zoeken. Oké. Toet toet. Ik ben Poetpoet. Hey. Ik vraag me af waar ik het fruit en de groentes kan vinden. Wat ik nog moet vinden is een sinaasappel, een courgette en een... Oké. Dus dan moet ik hier zo naartoe. Hier zo. Deze. Toch? Een krop sla. Ik heb er daar één van nodig. Ja, Ik denk dat ik het maar zal plukken. Courgette, die zijn toch iets van. Ja, courgette zijn paas. Zijn paars. Paas? Pas? Wat? Ik kan dat van hieraf niet plukken. Bietjes. Ik denk. Nee, dat zijn bietjes. Sorry. Dat waren bietjes. Nou ja. Eens even kijken. Waar zitten die courgetten? Daar, zo zijn ze. Het is best wel een kleur of zo. Nou ja. Dus dan moeten we nog even naar boven voor de sinaasappels. Dit is een courgette. Ik moet er wat van meenemen voor meneer Baldini. Ik zal er maar wat plukken. Ja, pluk ze maar, Poetpoet. Dus dan nu nog een sinaasappel. Die zit hier zo ergens. Hoop ik. Eens even kijken waar. Ja, hier zitten ze, dus dat is mooi. Ja. Sinaasappels! Hier zo, sinaasappels! Ik heb er één van nodig voor meneer Baldini. Nou, ik denk dat ik het maar zal plukken. Klaar! Ik heb de doos gevuld. Nu moet ik hem terugbrengen naar meneer Baldini. Doe je best, Poetpoet. Oh, wacht, ja, dat moet ik doen. Ik bestuur Poetpoet weer, hè. Moet ik het weer eens even doen? Ja hoor, het zal ik weer eens niet. Hoppa, zo naar beneden. Hier zo. En dus aan deze kant op, hoppa. Zo gaat hij lekker. Ja, langs al de broccoli. Broccoli wat? Nee, broccoli. Niet het brokje olie, maar broccoli. Oké. Hallo, en doei. Fuck jou gewoon. Met je snor. Lijkt wel Stalin, serieus. Hallo, ik ben Stalin. Is dit ook in Poetpoet in de game? Nou ja, wat moest ik ook weer doen? Oh ja, langs deze kant. Zo. En dus moest ik deze aan hem geven. Alsjeblieft, Steven. Hier is je bandenplakset. Nou, in een vierkant geknipt. Poetpoet, je bent fantastisch. Help je me even om mijn band te plakken? Nee. Oké, hier kom ik. Zo, hij is mooi geplakt. What the fuck? Ja, hij is zo goed als niet. Ja, hij is dankzij jou. Zo, ik kan weer verder. Ja, kom eens langs bij het bandencentrum, Poetpoet.
Dan krijg je een flinke korting op een Nissan. Oh, korting. Wauw, ik zou een set supersnelle radiale racebanden kunnen gebruiken voor de grote race. Ja, kom dan maar langs, kleine vriend. Je krijgt een flinke korting. Tot ziens. Ja, ik heb twee van de vier dingen, dus dat is heel mooi. Dus de radicale raceband, die kan ik zo meteen halen. Nog niet, zo meteen. Kijk eens, meneer Baldini. Alsjeblieft, meneer Baldini. Zo. Oh ja, alles heb ik. Bedankt, Poetpoet. Alsjeblieft, met je schoen. Zijn hier 2 euro. 2 euro. 2? Bedankt. 2 euro? Ik had wel 3 verwacht, joh. Alsjeblieft, als je nog een kist wilt voelen, laat het dan maar horen. Dit zijn niet van die fucking... Oh nee, dat zijn vlees, maar ik dacht dat het sinaasappels waren. My bad, my bad. Laten we eens even kijken, want hier zo kun je dus je uitlaat, kun je poepoet laten spuiten. Voor een paar euro. En nu kun je hem laten wassen. Ik wil ze nu even niet doen, maar hier staat nog een fles. Want ja, ik heb flessen nodig. Dus hier is nog wat voor een fles. Hoppakee. Eens even kijken, dan moet ik weer naar die open... Hoi, is dat stoppen? Matje, je bent er weer. Ja. Heb je al uitgevonden wat deze kleine vent moet eten? Ja. Inderdaad, ik heb ontdekt dat aardvarkens graag druiven eten. Oh, wat jammer. Dan heb ik er helemaal geen van in huis. Geen probleem. Ik ga wat voor je halen, Stef Stoppel. Ik moet dus aan druiven halen voor Stef Stoppel, omdat die luie klootzak niks kan. Godverdomme. En dus dan moet hij hier zo ergens druiven zitten. Toch? Ik hoop dat je de auto's... Ja. Nee, wortels. Nee. Misschien kom ik naar de speedway om het reet. Ja. Er staat... Heb je geen... Baldini's... Dingen? Nee? Kut, hij heeft ze niet. Hallo, hier zijn druiven? Nee. Er zijn hier zo ergens druiven? Ik weet het niet. Yo, bitch, heb jij druiven? Nee, je hebt wel een fles. Die wil ik. Dankjewel. Heb jij druiven? Hoi, meneer. Nee, meneer. Mag ik die dan? Ja, bedankt. Kort. Ah, fuck man, waar zijn de druiven? Ik wil de druiven. Zijn hier zo druiven, hier zo druiven? Nee. Oké, maar dus... Nu... Hier zo allemaal van die dingen inzetten. Ja, mooi. Dus dan heb ik alweer een... Euro erbij. Zoals ze hier zo zeggen in Poetpoet. Of tenminste, dat zeggen ze in mijn gedachten. Nou ja. Steven, ik wil ze. Ik vroeg me af of ik een set supersnelle radiale racebanden kon kopen. Die wil ik. De racewagen zegt dat dit de soort is die ik voor de autostad 500 nodig heb. De beste banden op de markt. Ik zal een speciale prijs voor je maken omdat je me vandaag geholpen hebt. Nou, dat is goed. Bedankt, Steven. Hoeveel kosten ze? Normaal kosten ze 2 euro per stuk, euro per stuk, dat zou ik eigenlijk nog best wel willen. Je kunt alle 4 de banden krijgen voor slechts 4 euro. Dat bestaat voor 4 hele euro. Ik heb 4 euro. Nou, wat vind je ervan? Nou. Geef ze maar, kleine vriend. En deze gloednieuwe setbanden is van jou. Oké, joh, hier zo. Take my money. 4 euro. Shut up and take my money. Nu moet ik je hier even mee opmeten om er zeker van te zijn dat die banden je passen. Wees maar niet bang, het doet geen pijn. Auw! Geen pijn, mijn gevoelens, oké. Kijk eens aan! Ze passen perfect. Goed, goed. Je hebt zojuist een set tip-top in orde bovenste beste supersnelle radiale racebanden gekocht. Zal ik ze nu aandoen of wil je wachten tot de race? Ik zal wel even. Ik wil niet te snel door autostad gieren, dus ik doe ze op de racebaan wel aan. Oké, dat is goed. Anders krijg je een boete, hè, Poetpoet. Dat wil je niet. En zo 1, 2, 3, 4, hoppakee. En nooit in het laadbak of zo. Nee, altijd gewoon... Weet je, zit je? Ja, dat kan ook. Eens even kijken. Wat moest ik ook weer doen? Oh ja, ik moest druiven halen of zo. Hebben jullie druiven? Ik Jaap! Nee. Zij hebben ook geen druiven. Heeft die ene gozer nog druiven? Wacht even. Toet toet! Zo, toet toet, ik ben Poetpoet. En Poetpoet? Ja? Wat brengt je hier naartoe? Ik kwam toevallig langs en ik dacht, ik ga even gedag zeggen. Nee, dat is aardig zeg. Ik wil druiven. Kom op, hé.
Oh, ik wil druiven. Heb hier wel aardbeien? Ze moeten hier ook druiven zijn, vind ik. Ja, druiven. Zo, hoppakee. Ah, moet ik weer helemaal die kant op, hè? Jezus. Wacht, hier zo. Zijn dat druiven? Mooi. Ik kan daar niets plukken. Ik kan moet wel dichterbij komen als ik die wil plukken. Jezus, je kan ook echt helemaal niks, hè? Hier zo. Ik kan dat van hieraf niet plukken. Je kan dat wel plukken. Ik vraag me af of ik dicht genoeg kan komen om erbij te kunnen. Ja, dat kan je. Ik kan dat van hieraf niet plukken. Oh, poet. Jezus. Zo dan? Oh, druiven. Nu wel? Ik ken iemand die deze misschien wel lekker vindt. Nu wel? Oké, dus dan moeten we weer terug naar Stef's toppel. Oké, zo. Zo. Die kant. En dus dan weer naar die kant, als het goed is. Nee, dat is de hele goede kant is dat. Ja, dit is de goede kant. Ja, de goede kant. Mooi. Hoppakee. Ik neem even wat druiven mee, bitch. Aju. Gewoon even jatten van de boer, zou ik ook doen. Poet. Oké, en dus dan op naar Stef's toppel, die hier zo woont. Kijk eens, bitch. Ik heb hoi, Stef's toppel. Hé, hey, hallo. Zo, dat is mooi. Poet. Hier is het. Wat eten voor de baby. Je bent een reddende dankjewel engel. Ik kan je niet genoeg bedanken. Kan wel. Geef maar een pijpbeurt. Dan bedank ik me goed. Oké. Zo, kou. Mag dit in? Is dat een racevlag? Ja. Inderdaad, poet. Waarom? Heb je hem ergens voor nodig? Inderdaad. Voor de autostad, voor de race. Autostad 500. Ga je gang. Neem maar mee. Ik heb hem niet nodig. Bedankt, Stef Stoppel. Dat is erg aardig van je. Och, geen dank. Ja, jij helpt mij en ik help jou. Nou, daar zijn vrienden voor. Dankjewel. Want nou, wij zijn dit is geweldig. Nu moet ik alleen nog mijn officiële race-nummer erop doen. Wat kut vind ik dat eigenlijk? Kut Jan Smit? Serieus. Jan Smit kan eigenlijk voor mij de tiers krijgen. Oké, dus dan nu. Hé, hey, gaaf. Ik weet zeker. Zeg, hier zo? Ik denk dat ik dat hier niet. Hier zo? Ja, oké. Hey, kijk. 4. Dat is een 4. Ja, dat is het nummer wat ik nodig heb voor mijn vlag. Oké, dat is goed. Dus dan hebben we nu een nummer 4 erop. Gaan we nog even snel naar het tankstation. Hier zo, naar benzine. Om wat superkrachtige racebenzine. Hey, dit is leuk. Ja. Ik heb alles gedaan wat ik moest doen om aan mooi de autostad 500 meter te doen. Nou, dan gaan we toch naar de autostad 500. Ja, wat gaan we doen? Ik ben klaar voor de race. Nou, dat is mooi. Hoi Rick Racewagen. Okay. Ik heb kom alle op dingen die ik nodig heb voor de race. Dat is geweldig, Poet. Precies op tijd. Ga maar naar de garage daar en de jongens zullen je wel in orde maken. Als een echte racewagen. Ik zie je op racebaan. Oké, kom erop. Fuck jou. Oké, dus dan nu even die dingen erop. Zo, hoppa, al je ledematen eraf gescheurd en al dat soort dingen. Zodat je nieuwe ledematen erbij krijgt. Nu is Poep moet gewoon een cyborg geworden. Maar het was een machine. Oh dus yeah! Zoveel uit. Je ziet er zo klaar uit om te racen als iemand die klaar is om te racen. Oh, inderdaad. Oh, goed. Kom op, we gaan naar de start toe. Uitspraak. We gaan bijna starten. Oké. We gaan bijna starten. Deelnemers, start uw motoren. Ja. Op uw plaats. Maar nog zelfs die aftellen. Klaar. Start. Start. Oké, volgens mij moet ik... Oh, wacht even. Het is gewoon met de muis, dus dat is heel mooi. Het is gewoon eigenlijk die ontwijking en al dat soort dingen. Dit... Ik ben eigenlijk nog wel van keus te gooien hierin. Ja. Hoe minder je geraakt wordt, hoe sneller je gaat. Dus zo min mogelijk geraakt worden alsjeblieft. Oh god. Nee, poep. Nee. Oké. Tweede. Dat is heel mooi. Nee, kut. Ik ben alweer geraakt. Aan de kant. Ik zeg aan de kant, lul. Ik ga echt altijd voor me gaan. Serieus. Altijd voor mij. Ja, oké.
Nee, Poetpoet, jij bent niet gezellig. Jij bent niet gezellig. Oké. Okay. Eens even kijken. Het is wel best. Volgens mij gaat het gewoon met mijn mail of zo heen. Kijk dan, what the fuck? Ga weg. Bitch. Kwak. Ga nou eens. Ja. Nee, kom dan. Kom dan. Die kant. Ja, ga maar tussen die eens aan. Ja, ik sta tweede. Dit is heel erg mooi. Dit is heel erg mooi. Vierde. Wat? Hoe kan dat? Ik ben helemaal niks. Ik vind dat bed. Ik krijg hem zo nog even. Ik ga gewoon slopen. Dat is het. Ik ben gewoon een slome auto. Oh, wat was het? Dit gaat nog eens verkeerd. Dat weet ik zeker. Dat het gewoon echt zo verkeerd gaat. Oh ja, yeah. Oh ja. Yeah. Ja, ja. Gaat nog goed. Ik kom dichterbij, hè. Oké, okay, laatste ronde. Wat? Hoe kan ik nou die gans raken? Of kip, wat dan ook. Volgens mij ga ik die niet meer winnen, jongen. Nee. Ik ga niet meer winnen. Is goed. Kom op. Haal nog even. Goed, goed. Goed voor mij. Ja, ja, ja. Nee, kut. Jammer. Nou ja. Alle wieldoppen nog aan toe. Dat was gaaf. Ja. Je was wel niet de eerste, maar je was zeker flitsend. Dat is waar. Goed gedaan, maatje. Dankjewel. Bedankt, Rick Racewagen. Hé, wat zeg je ervan? Zullen we nog eens? Ja, inderdaad, moet, Rick Racewagen. Racen in de Autostad 500 is het leukste wat ik ooit gedaan heb. Oké, okay, kom. Bord, maatje, we gaan. Nog een keer. Deelnemers, start u. Ja. Zo, van jou. Ik zag het laatste ronde. Ik ben nogal wat voor, dus dat is heel mooi. Zo, deze ontwijken, deze ontwijken. Ook dit, ook dit. Ja, het was door de Audi of door zo'n vogel ging dit worden. Dus, ik was maar voor de Audi. Oh, wacht, dat was iets te vroeg. Nou ja, gewoon weer binnenboven, hoppakee. En ik heb gewonnen. Hier, bitches. Nou ja, dat is heel mooi. Het is me gelukt! Kijk eens aan, de eerste plaats! Je was flitsend! Goed gedaan, maatje! Yep. Bedankt, Rick Racewagen! Wat denk je? Wil je nog een keer racen? Nee, ik hoef niet nog een keer te racen. Ik denk dat ik voor vandaag wel genoeg heb gereden. Ja, kom op, laten we naar het podium gaan! Oké, dat is mooi. Is die geworden eerst, dat is Poetpoet. Dames en heren, ik presenteer u de kampioen en de snelste racer van de Autostad 500, Poetpoet. Fuck goed je. Gedaan, maatje. Fuck jullie.
fuck jullie, ik ben eerste. Wauw, heel erg bedankt. Ja. Ik wil iedereen uit Autostad bedanken voor de hulp om alles te verzamelen wat ik nodig had. En dan binnen en een uur. En met die bulldozer, Pep wil je speciaal bedanken voor die helm. Ik zie jullie de volgende keer. Ja. En vergeet niet, het gaat niet om het winnen of verliezen, maar om het meedoen aan zo'n fantastische race. Verliezen, maar het gaat om het meedoen. Tuurlijk gaat het om het winnen, ik krijg gewoon fucking veel geld joh. En de eer krijg ik ook nogal van. Maar ja, wat ik ook nog doe, is jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering en deze hele serie, deze kleine poet-poet-serie. Dus, allemaal bedankt voor het kijken en adieu!